Over een paar weken is er een landelijke partijgeerkomst van de PVV voor de gemeenteraadsverkiezings. Daar wordt besjoen in welke gemeentes de partij van Wilders meedoen zal. Sowieso in Ljouwert, dat zou heel mooi zijn als we in Ljouwert meedoen kennen. Maar ook in andere grote gemeentes zoals Smellingelaan en de Zuidwesthoeken willen we heel graag meedoen. En ook bij de in het noordoosten van de provincie, dat je hem heel soort stem krijgen, hè? Ja, zeker. Als we daar geschikte kandidaten vinden kennen, want daar stiert of valt alles bij, dan zullen we daar ook zeker meedoen. Daar hebben we haar al tiental mensen melden die het actief willen voor de PVV in Friesland. Eigenlijk uit alle parten van de provincie, behalve uit het Zuidoosten. Daar is het wat minder, maar misschien komt dat nog. En ook de Waardeiland? Ja, ook de Waardeiland, vooral Ameland en Terschelling, daar hebben we echt wel goede mensen zitten. De PVV Friesland zou het wachten wezen op LPF-achtige toestanden. Ze moeten sowieso al die verklaringen omtrent gedrag lezen, referenties zullen we naloeken. En omdat we nou 2 jaar van tevoren beginnen, hoop je dat we de gelukzoekers eruit filteren kennen.